Jonge kinderen zijn continu bezig met het ontdekken van de wereld om zich heen. Geef je ze een nieuw speeltje, dan kunnen ze uren kijken naar de felle kleuren, de textuur voelen van het gebruikte materiaal en er eindeloos op sabbelen. Dan is het als ouder fijn om te weten dat in het speelgoed geen gevaarlijke stoffen zitten. Om kinderen te beschermen zijn er veiligheidsnormen voor speelgoed opgesteld. Je wilt geen speelgoed waarin schadelijke hoeveelheden cadmium, chroom, weekmakers of verkeerde verven zitten. Terugroepacties voor speelgoed zijn vaak vanwege loszittende onderdelen. Maar die gevaarlijke stoffen zijn natuurlijk moeilijker te spotten. Daarom stuurden wij ruim 20 speeltjes naar het lab voor nader onderzoek. Het speelgoed wordt in het lab onderzocht op stevigheid. Dat gebeurt door er met een machine aan te trekken en te kijken of er delen loslaten. Ook moet het speelgoed zonder kleerscheuren de valtest doorstaan. Daarnaast laten we een zwaar gewicht op het speelgoed vallen. We kijken goed of er na beschadigingen bijvoorbeeld scherpe randjes ontstaan of onderdelen vrijkomen die kinderen kunnen inslikken. Het onderzoeken van de gebruikte chemicaliën in het speelgoed is een ingewikkeld proces. Van het speelgoed worden verschillende stukjes stof afgeknipt. Die stukjes worden gewogen en gaan dan in een bekertje met speciale vloeistof. Daarna worden ze 2 uur lang heen en weer geschud in de machine. De chemische elementen die in de stof of in de verf zitten, weken zo los. De vloeistof gaat vervolgens in een speciaal apparaat. Deze analyseert de vloeistof op bijvoorbeeld brom, chroom of nikkel. Met een aantal van dit soort chemische processen bepalen we de hoeveelheid gevaarlijke stoffen in het speelgoed en kijken we of het binnen de Europese norm valt. Uit ons onderzoek bleek dat 1 van de 20 speeltjes een te hoog gehalte aan dibutylftalaten bevat. Dit is een weekmaker die de flexibiliteit en levensduur van het speeltje verlengt. Gelukkig wordt het speeltje sinds 2007 al niet meer geproduceerd, maar helaas is het in 2014 nog steeds te koop in de winkel. De winkel waar wij het kochten beloofde het uit de schappen te halen. Maar of er een terugroepactie komt, is aan de importeur.